We hebben bijzonder nieuws uit Apeldoorn. Er is een zeldzame blauwoogmaakje geboren. Het is een mannetje. We hebben hem Maheri genoemd. Dat betekent sterk in het Malagarsisch. En hij is ook heel sterk, want hij heeft best een moeilijke start gehad. De moeder die is niet in staat om het jong zelf groot te brengen. Dus dat moeten de verzorgers nu doen. Die nemen die rol waar. Dat doen we eigenlijk in principe nooit. In dit geval doen we het wel, omdat het een bedreigde apensoort is. En dat eigenlijk ieder dier, elk jong wat daar aan de populatie kan bijdragen, zeer belangrijk is. Blauwoogmaakjes zijn namelijk ernstig bedreigd. Dus we weten uit eigen onderzoek dat er maar 500 tot maximaal 6000 nog in het wild voorkomen. Daarnaast zijn er in de Europese dierentuinen nog maar 27. En wordt er ook zeer zeldzaam een jong geboren bij deze halfapensoort.